In The Legend of Sorrow riet acteur Antonio Banderas op een Frieske hingst. In de riege Het Zwarte Goud zit de ziektocht naar dit hinder met de naam Ariaan. Verder komen de programmamakers onder andere in Frankrijk en China. En daar is yield van nedig, €250.000. We zijn nog zo vier dat we het bedrag wat we gaan moesten, dat hebben binnen. Dus de film kan los, we binnen al los. Zij is er al filmen in Warkum bij de Kokerdij. Daar wordt verslag dienen van een tugerijwedstrijd met onder andere Frieske hinders. Ek de fokker van Ariaan docht er al mooi. Er wordt al op orenplakken draait en er binnen een soort plannen. Op dit stuit ben we al in Frankrijk aan het filmen. Bij die prachtige groep die op Oeral zo'n fantastische voorstelling joeg en letter bij Vaderpaard. Die wijnen als nomaden en we zien je de verhalen van die mensen op. Maar we hebben ook een verhaal in Zuid-Afrika, waar ze je de dressuurtop, wereldtop te bereiken. En een van de leukste verhalen, denk ik, is in Amerika. Waar we trouwens ook nog Dan Brown op ziekje, maar werd we ook op ziek binnen naar het hinder van Sorrow. Want dat is een Fries hinder. En het lijkt erop dat we dat hinder vinden en dat er ook een heel bijzonder verhaal achter zit. Het weer nog spannend als het yield bij een krijgen zo'n. In het begin moet het wat op gang komen, maar dan juist dat zo'n wraad van Frieske hinders, het stamboek, het 17.000 leden. Nou, als die een keer bereiken kent en die snappen wat het worst en die gaan daar in mei, ja, dan gaat het eigenlijk makkelijk. De eerste aflevering van Het Zwarte Goud wordt heel wat januari uitgestuurd.